Hallo iedereen, leuk jullie kijken naar deze gloednieuwe aflevering van Favorite Review. Mijn naam is Wesley en ik heet jullie van harte welkom in deze gloednieuwe aflevering van deze webserie. Waarin wij gaan praten over liedjes die ik persoonlijk helemaal te gek vind. Zoals in mijn webserie Rated Song gaan we een liedje reviewen op vier factoren. Dat is originaliteit, de tekst van het liedje, de samenstelling van de zang en muziek en de hitgarantie. En voor elke factor geef ik dus een punt op een schaal van 1 tot 10, bereken ik een gemiddelde cijfer uit en leg ik uit wat het gemiddelde cijfer uiteindelijk betekent voor het liedje zelf. Sociaal initiatief hebben kunnen lezen, gaan we een review doen op het liedje Good Times van de discogroep Chic. Dit liedje dus. Good times. Dat is precies het liedje wat we gaan doen. Maar weet je wat, genoeg gekletst, laten we nu meteen beginnen met deze review. Het liedje is echt een typisch, het is echt gewoon echt een face-anthem uit het jaren 70, laten we zeggen eind jaren 70. En het liedje zegt eigenlijk van zet je zorg gewoon opzij en kom gewoon lekker feesten. Het is eigenlijk, de boodschap is eigenlijk een beetje een soort van Hakuna Matata, maar dan voor vanuit het disco-tijdperk en maar dan en zonder Timon en Pumba eigenlijk. En, het is een heel leuk, het is een leuk nummer gewoon om lekker plezier bij te hebben. Het is ook een soort nummer waar je niet echt te veel bij na moet denken of zo. Het is gewoon keileuk. Maar het nummer is niet heel speciaal als het gaat om echt originaliteit. Want het is een echt typisch disco nummer. En op een gegeven moment als je heel veel disco nummers geluisterd hebt, dan weet je al een beetje wat je kunt verwachten van die genre. Van nummers van het genre of zelf. Want sommige disco nummers klinken bijna hetzelfde uiteindelijk. Maar ondanks dat wat ik al zei, het is toch nog steeds een heel leuk nummer. Dus qua originaliteit, daar moet je niet te veel van verwachten uiteindelijk, maar het is toch wel leuk. De tekst is ook heel leuk geschreven en het geeft ook goed die boodschap af van Hakuna Matata, geen zorgen, heb gewoon een beetje plezier in je leven. Denk niet te veel na over je zorgen, ontspan gewoon eventjes en doe gewoon je eigen ding, gewoon de dingen die je leuk vindt om te doen. De tekst is voor de rest ook niet heel diep gaan, maar dat heb ik al gezegd over originaliteit, dat het niet heel speciaal is. Maar op een of andere manier, het kan nog wel door. Het is een liedje waar je gewoon plezier mee moet hebben. Er zijn ook zat liedjes in de geschiedenis die bedoeld zijn om gewoon echt plezier te hebben. Bijvoorbeeld Celebration van Kool & The Gang. Dat is ook gewoon puur een pleziernummer. Moet je ook niet te veel bij nadenken, het is ook niet te diep gaan, maar het is een heel leuk klassieker uiteindelijk. Maar het komt ook wel eens voor dat qua tekst dit liedje best wel herhalend is. Want het tweede couplet komt twee keer in dit liedje voor. En voor de rest, qua refrein verandert ook niet zo heel erg veel. Ook qua bridges ook niet. En dat is een beetje, ook een beetje wat ik persoonlijk een beetje minpunt vind uiteindelijk. De zang van de zang en muziek is geweldig. Echt, ik vind het echt heel top dat de muziek en de zang ook zo mooi met elkaar gemixt zijn. Maar de echte ster uiteindelijk van dit liedje is eigenlijk gewoon de muziek zelf. Want de zang is wel goed en passend uiteindelijk bij het genre. Maar de focus, als je naar het nummer luistert, je gaat je meer op de muziek focussen. Want de muziek komt echt veel meer naar voren uiteindelijk. Er is ook nog een lekkere muzikale break waarop de basgitaar zijn moment to shine krijgt. Want die basgitaar die klinkt zo enorm lekker. En die toon al, vooral die toon als je er naar luistert. Luister maar naar dit stukje zeg. En ja, dat soort kleine details dat maken het liedje echt zo geweldig om gewoon echt naar te luisteren. Het is gewoon leuk en heerlijk gewoon. Het is gewoon iets heel origineels wat je tegenwoordig niet meer zo vaak hoort uiteindelijk. Qua muziek ligt het probleem ook een beetje in de break, want ik vind de break erg lang. En de originele versie van het nummer duurt ongeveer 8 minuten, zeg maar. En er zijn wel kortere versies die onder de 4 minuten zitten, maar de break is op zich wel muzikaal opbouwen. Eerst heb je de bassline en daarna komt de drums en op een gegeven moment komt de gitaar erbij en de violen en alles gewoon nog erbij uiteindelijk. Maar als je echt wil weten hoe lang de break geduurt in die 8 minuten durende liedje, dan is dit het antwoord. De break duurt ongeveer
2 minuten en 43 seconden. Die denken van, nou, dat is niet zo heel erg lang. Maar die 2 minuten en 43 seconden voelen aan alsof het 5 minuten is. Het duurt gewoon heel lang. Het wordt heel lang uitgestrekt uiteindelijk. Het is wel lekker op het, maar het is gewoon echt te lang uitgestrekt. En had ook wel iets korter gemogen uiteindelijk. Maar desondanks dat verveelt de break niet. En probeer het nummer je aandacht gewoon veel vast te houden qua op het gebied van muziek. En dat is ook precies de bedoeling, dat het je aandacht wel vasthoudt uiteindelijk. Het is toch wel swingend. En je kunt ook lekker op dansen, ook gewoon tijdens in de discotheek, als je lekker op vakantie bent. Dat is ook gewoon lekker dansen uiteindelijk. Het liedje is zelfs na 1979, dus kijk, 30, bijna 40 jaar, is het tot nu toe nog steeds een hele leuke plaat. Maar ik heb soms het gevoel dat het liedje na een paar decennia, laten we zeggen na 20 jaar misschien, dat het niet meer zo tijdloos zal zijn. Want op een gegeven moment is een klassieker, die wordt gewoon zo enorm oud, dat mensen ook zoiets hebben van oké, ja, ik ben een beetje uitgekeken naar dat eigenlijk. Het is niet dat het slecht is, maar op een gegeven moment komt er een moment waarop je dit gewoon zegt van, dit liedje heeft zijn beste tijd gehad. En er komt ook gewoon een moment dat het liedje echt zijn beste tijd zal krijgen en dat het niet meer zo goed oud zal worden uiteindelijk. Maar toch is na 20 jaar nog wel lang. Dus in ieder geval, ik zou zeggen, geniet er zelf van. Kijk, ik zou zeggen, download gewoon op je mobiel en zorg ervoor dat je dat ook op een schijfje hebt, zodat je het later in de auto kan horen als je lekker op vakantie gaat, als je in de auto zit. Als je bijvoorbeeld helemaal naar Frankrijk gaat rijden of naar Spanje of waar dan ook, als je ergens een roadtrip gaan maken of als je gewoon met de auto ergens op vakantie gaat. Dus het is een leuk disco nummer eigenlijk. Disco is niet meer van deze tijd, maar het is nog steeds, naar mijn mening, echt geliefd. Het is gewoon, het is leuk, het is swingend. En het kan soms een beetje cheesy zijn, maar op de een of andere manier, daar blijft het nog wel een beetje interessant uiteindelijk. Dus want ja, ouderwets en zo weet je wel, maar soms hebben we ook iets ouderwets nodig om iets te waarderen van vroeger. En zodat we altijd kunnen kijken van, oh ja, dat is iets heel veel veranderd, zeg maar. Want de liedjes van nu, die zijn in vergelijking met vroeger niet meer zo goed als toen. Maar ja, er zijn soms wel goede liedjes anoniem, maar soms moet je heel goed zoeken. Er is gewoon heel veel veranderd. Hè. Ik zou zeggen, geniet ervan. Maar weet je wat, genoeg, dat was dus mijn review. Laten we nu maar punten geven voor elke factor. En nou, om te beginnen bij de originaliteit. De originaliteit krijgt voor mij een 8. De tekst krijgt van mij een 7,5. De samenstelling van de zang en muziek krijgt van mij een mooi verdiende dikke vette 10. En de hitgarantie krijgt van mij een 8. Ja goed, de gemiddelde cijfer is dus nu bekend en zoals altijd tromgoffel. Oh, wow! Een 8,4. Wauw, dat is indrukwekkend hoor. Oh, sorry, ik mag niet te hard schreeuwen, het is best wel laat nu. Maar ja, ik wil best wel harder gaan schreeuwen, maar dat maak ik ook de buren wakker en dat is niet zo leuk. Dus die 8,4 betekent dus uiteindelijk dat dit liedje een meesterwerk is. Ondanks alle kritiek die ik een beetje heb. We gaan even kijken naar de top 3. Op dit moment de 3 laagst scorende van de best scorende nummers. Heel onderaan staat Dare van Gorillaz met een 8,4. En bovenop komt dan Good Times van Chic met ook een 8,4 die ik gegeven heb. En op nummer 4 staat dan Muse met staat Knights of Sidonia van de Engelse rockband Muse met een grandioze 9,6. En we gaan naar de grote giganten kijken hier, de top 3 van de best scorende nummers. En op nummer 3 staat dan Superstition van Stevie Wonder met een 9,8. Daarboven op de tweede plaats zien we Michael Jackson met Beat It. En nog steeds op nummer 1 is nu de grote koning van Favorite Review, Paranoid van Black Sabbath met ook een 9,8. Nou goed, tja, dat was dus mijn review. En mijn vraag is aan jullie is, vind je dit een goed liedje? Of een minder goed liedje. En waarom? Laat het eens weten in de reactie onderaan in de video. Want ik ben ook graag benieuwd naar jullie mening. En zorg ervoor dat jullie abonneren op mijn YouTube kanaal. Zodat jullie meer zullen zien van mijn video's. Oké? Okay? Zie je later. Doei. En geniet van de lekker warme zomerdagen.